Mijn hoofd zit nogal vol met van alles en ik ben een echte beelddenker en ik probeer dan toch alles wat er in me omgaat een beetje in beeld dan te brengen op deze manier. Dus. Beetje treurnis zie ik. Ja, dat is wel waar. Ja. Het gaat niet alleen maar over rozen met mij. Nee. Als we het hebben over anorexia, is dat zo'n 10% van de meiden of eventueel dus jongens die daaraan overlijdt. Dus dat is toch echt wel een heel groot getal. Dus ja, waar het mee te maken krijgt is dat vanaf 's morgens vroeg tot 's avonds laat je bezig bent met eten, met de structuur, met het aanbieden. Die loopt op eieren af en toe. Die loopt op eieren. Om weer gezonder te worden en weer gewoon te kunnen leven zoals al mijn vrienden dat ook kunnen. Dus gewoon volgend jaar een studie beginnen en weer op vakantie kunnen als corona dat toelaat. En eigenlijk gewoon weer gewoon en niet zo zoals ik dat de afgelopen jaren heb gehad. Hier aan de achterzijde van het Gelre ziekenhuis in Zutphen zit Amarem. Mensen met een eetstoornis, anorexia nervosa, die kunnen hier vanaf 16 jaar terecht. Je komt hier als laatste redmiddel, als de mensen in de zorg niet meer weten hoe ze je moeten behandelen. 95% is vrouw. Ik loop mee met Leontine Berg. Zij is psychiater bij Amarem. Ik zit even te kijken. Ja, ik ben even iets later. Ik kom er zo aan. Ik moet nog heel even namelijk naar één afdeling hieronder. Er was even iets waar ik naartoe moet. Ik kom zo snel mogelijk naar jullie toe. Als jullie iets te drinken willen in de tussentijd, weten jullie waar dat te vinden is? Of... Een eetstoornis is vooral wanneer je dus inderdaad een verstoorde relatie met het eten hebt. Waarin in ieder geval je lichaamsbeeld ook in belangrijke mate bepaald wordt door je gewicht. Goedemorgen. Het is vaak zo dat een eetstoornis juist een manier is om, om het heel simpel te zeggen, ergens mee om te kunnen gaan. En vaak zit daar een onderliggend heel negatief zelfbeeld in. Waarbij een eetstoornis als het ware helpt om dat te repareren. Ik zeg altijd helpt tussen haakjes, want het helpt natuurlijk niet echt. Maar het geeft een gevoel van dit kan ik goed, hier ben ik goed in. Ik kan echt wel wat goed. Ik mag zo meteen bij een gesprek zijn van Leontien met een 18-jarige vrouw en haar ouders. Ik geloof ook dat een gezin heel belangrijk is als het gaat om mensen of jongeren of kinderen met klachten. Dan heb je elkaar eigenlijk ook heel hard nodig. En lukt het vaak ook niet helemaal om dat in je eentje voor elkaar te krijgen als jongere. Kun je iets zeggen over hoe het met je gaat? Het lijkt eigenlijk allemaal steeds slechter te worden, terwijl je juist beter wil worden. Dus dat is nog wel een lastige. Ja, ja. Dus ja, waar het mee te maken krijgt is dat vanaf 's morgens vroeg tot 's avonds laat je bezig bent met eten, met de structuur, met het aanbieden. Ja. Nou, jullie zelf nu begonnen om hetzelfde structuur op te pakken, dit weekend voor het eerst. Dus het is voor jezelf en ook voor anderen in het gezin soms heel moeilijk voor te stellen wat er bij jullie in het hoofd gebeurt. Ja. Dat is soms worstelen met wat zeggen we wel, wat zeggen we niet. Je loopt op eieren af en toe. Je loopt op eieren. Ja, ja. Ja, en als ik jou zo beluister, want je vertelt het eigenlijk heel rustig en ook heel vriendelijk, dat lijkt. Ja, dat lijkt alsof je, hoe moet je dat zeggen, daar best wel een weg in gevonden hebt. Terwijl dat lijkt me ook nog wel heel erg lastig. We zijn nu meer dan een jaar bezig. Ja. Dus aldoende leert men, trial and error. Ja. Ik ben wel eens heel boos geweest. In het begin, Heel begin. Waarom eet je nou niet? Was het dan zo moeilijk aan? Ja. In de patat door de tuin. Maar is het wel. Ja. Hoe is dat voor jou? Nou ja, ik was voornamelijk bezig met haar te laten eten. Terwijl Rudy dan boven aan het werk was. Want het was natuurlijk het coronajaar. Dus hij zat boven op zolder. En ik zat eigenlijk de hele dag alleen maar met Joe proberen haar te laten eten. En voeren. Dus dat was echt een dagtaak. Jeetje. Nou, tot 's avonds laat eigenlijk. Ja. En
nog proberen ook wat leuke dingetjes ertussendoor te doen. Ja. En we zijn ook wel creatief bezig geweest. En, ja. Maar ja, het hielp allemaal niet. Dus. Nee. Wat vind je daarvan, wat je ouders zo zeggen? Ik vind natuurlijk dat ze niet zoveel zorgen moeten maken. Nee? Maar, ja. Moeten ze zich niet zoveel zorgen maken over je? Nee. Nee? Waarom niet? Ja. Want, ja, dat hoeft niet. En vind je het dan lastig dat je ouders zich zorgen maken? Of? Ja, nee, ik voel me gewoon heel erg een last voor ze. Een last voor ze, ja, ja, ja. Can the world sound till you've been down so long? The future's bright. Hi. Hi. Ik was even benieuwd hoe het is. Ja, vandaag is het wel goed, ja. Ja? Ja, gisteren had ik een jurk aangetrokken en dat was nog best wel spannend. En ook qua lichaamsbeleving, dan is dat weer een uitdaging voor mij. En nou ja, ik kreeg toen best wel paniek in mijn hoofd, want ik kreeg nog best ook veel opmerkingen erover en dat die juist heel leuk was. Maar mijn hoofd gaat dat dan zeggen als, die gaat het juist vervormen. En waardoor ik hem juist weer uit had getrokken, omdat ik dacht, nou, dit gaat waar. Dus, en later, toen had ik me omgekleed en ik had iets anders aan. En het liefst wilde ik me eigenlijk gewoon weer verstoppen onder mijn dekens. Omdat het gewoon niet goed voelde. En ik wilde me gewoon eigenlijk mezelf helemaal verbergen weer. Jeetje, joh. Kan ik hem zien eventjes? Ja, ik ben benieuwd in mijn kast. Nou ja, dit was het jurkje. Ja. En best wel leuk, maar ja, dan is dat toch wat weer wat anders. En hij voelt anders, hij is lichter qua stof. Ik kreeg vast ook complimentjes, toch? Ja, dat ook. Ja, maar ja, complimenten komen dan niet zo gauw binnen bij mij. Nee? Nee, dat is dan weer. En dan maakt, of het wordt negatief gemaakt of het wordt gewoon weggehaald. Je zegt het wordt gedaan, maar dat is iets dus ja, in je hoofd. Zo zie je dat ook echt? Ja. Dus het jurkje mag weer in de kast, denk ik? Het jurkje mag weer in de kast. En die blijft er hangen, toch? Die blijft, ja, voor als het weer mooier weer wordt. Ja. En dan kan die weer uit de kast komen. Julia, er viel mij net wel iets op toen je die kast er open trok. Ja. Hing er nou wel of geen spiegel? Nee. Niet? Nee. Ik heb die afgeplakt. Er hing wel een spiegel, maar ik heb die afgeplakt. Is het confronterend om een spiegel te hebben? Ja, want ik had toen ik voor het eerste week in de kamer kwam, toen zag ik dat er een spiegel in de deur hing. En ik werd daar heel getriggerd van. Ik ging elke dag voor de spiegel staan. En alles was slecht en alles was fout. En het was te dik. Ik was niet ziek genoeg. Ik wilde gewoon naar huis. En toen heb ik daar met Geurt, mijn mentor, over gesproken. En die heeft toen blaadjes gepakt en de spiegel afgeplakt. En vervolgens heb ik daar nog quotes op geschreven. Om mag ik het zien? Of niet te kijken. Wil je het met me delen? Nou, hier staat dan, you are more than just a piece of glass, niet weg, dus niet weghalen. Our minds distort our mirrors. Mirror, mirror, can't you see what you show is killing me? En nou, dat helpt mij wel om ze echt niet weg te halen, want als ik dit weg ga halen, dan kan ik alleen maar foute dingen zien en zie ik eigenlijk een heel verstoord beeld van mezelf en wil ik gewoon dan blokkeer ik en dan komt mijn eetstoornis weer. Dan gaat dat inwerken en dan lukt het niet meer. Zullen we de deur maar gewoon lekker dicht doen? Ja. Super dapper, joh. Vooral omdat ik het taboe ook wil doorbreken van eetstoornissen. En ja, eigenlijk moet het niet uitmaken hoe je eruit ziet of wat er aan de hand is. Als je een probleem hebt, dan heb je gewoon een probleem. En ik wil dat meer mensen ook gaan inzien. En ik hoop dat meer mensen, als ze dit zien, dat ze denken, oh ja, ik heb toch wel moeite met eten. Misschien dat ze ook nog hulp gaan zoeken. Thank you.
Wij kennen eigenlijk ook die machteloosheid vaak. Wij worden daar denk ik dagelijks mee geconfronteerd met, jeetje, je ziet iets gebeuren en je wil zo graag dat dat anders gaat. De camera maakt je toch niet dikker, hè? 10 kilo, hè? Ja. Ieder mens kent wel een vorm van ambivalentie. Van ik zou eigenlijk dit moeten doen, maar ik doe het niet. Nou, en op het moment dat je eigenlijk steeds probeert te kijken van hé, wat jij nu zegt, dat is ook niet bizar of vreemd of gek. En dat is ook iets menselijks. Dan kan er wel een echt contact ontstaan. En ik denk toch wel dat dat ook nodig is om inderdaad dat sleuteltje dan te vinden. Dat die ander ook het idee heeft van oh ja, maar je begrijpt me. Ik noem het altijd het goud zoeken. Ik geloof heel erg in het goud zoeken in de mens. En als je dat naar boven kunt halen, dat wel heel mooi is. En dat betekent dat mensen ook weer verder kunnen in het leven. En als je je angst die gepaard gaat met zo'n eetstoornis kunt overwinnen, ja, dan hoef je niet meer in die gevangenis te zitten. Zo, kom er eens even bij zitten. Dat is best wel een moment, hè, op de dag zo voor jullie, denk ik. Is het te doen? Persoonlijk ga ik het dan wel als iets makkelijker moment als we dan lekker buiten kunnen zitten. In de zon. Dat helpt wel. Ja, in plaats van in het gebouw. Dan krijg je meteen zo'n klinische setting. Dat maakt het een stukje aangenamer. En iedereen heeft allemaal iets te drinken en iets te eten. En dat heb je van tevoren zelf uit mogen kiezen? Ja, je hebt een eetlijst en daar staat dan op wat je precies op een dag moet eten. En een tussendoortjeslijst waar je invult op welk moment je wat wil eten. En daar heb je wel afspraken over gemaakt. En lukt het om er doorheen te komen? Op sommige momenten wel. Ja, meestal gaat nu wel echt een stuk beter. En meestal lukt het ook wel. Maar ik heb nog steeds wel eens dat ik denk van nou, dit wil ik niet. Dit is echt nog een stap te ver. Ja. Nou ja, vaak baal ik daar achteraf wel van. Maar dan weer vanuit een gezonde stuk dat ik denk van hè, is het me nog niet gelukt? Vind ik het weer niet goed gedaan. Ja. Hello from the dark side in. Does anybody here want to be my friend? Want it all to end. Tell me when the fuck is it all gone end. What's this in my head telling me I'm gonna end up dead? So save me. Mijn hoofd zit nogal vol met van alles en ik ben een echte beelddenker en ik probeer dan toch alles wat er in me omgaat een beetje in beeld dan te brengen op deze manier. Dus het is echt een uitlaatklep. Ja, sowieso. Ja? Ja. Als ik er goed naar kijk, dan zie ik wel een aantal beetje treurnis zie ik. Ja, dat is wel waar. Ja. Het gaat niet alleen maar over rozen met mij. Nee. Nee, maar ergens kan het ook niet, anders zit ik ook niet hier. Maar ik probeer om verschillende aspecten uit mijn proces erin te stoppen. De tranen en de schedel als een soort van levensboom aan de rechterkant. En ritme en orde in de chaos. Mm-hmm. Door die ronding of zo erin. En een soort van vogel. Wat toch voor mij een soort van symbool staat voor vrijheid. Is het druk in je hoofd? Ja, het is heel druk in mijn hoofd, maar niet alleen maar met narigheid hoor. Ik denk wel dat er een goede balans is tussen positiviteit en negatief. Maar het staat nooit stil. Nee, dat word ik hier wel gezet. En dat vind ik heel moeilijk, maar het is nodig om letterlijk en figuurlijk even stil gezet te worden. En hoe zetten ze jou hier stil dan? Nou, dat verschilt een beetje. De ene keer wordt dat met een blik aangegeven van doe het even kalm, zelf. En op andere momenten dan brengt de social mij gewoon naar bed. En die doet de deken over mij heen en die zegt nou is klaar voor vandaag. Dus ik word wel stilgezet hier. Ja, durf jij al een beetje trots te zijn op jezelf? Of ben je dat gewoon eigenlijk wel? Ja, vind ik lastig, maar ik denk het wel. Ik bedoel, als ik mezelf vergelijk met hoe ik binnenkwam en hoe het nu is, dan is dat wel een wereld van verschil. Dus ik heb denk ik sowieso het meest geleerd dat ik er ook gewoon mag zijn als persoon, in welke staat dan ook. En dat is toch wel voor mij het meest van belang. Niet zozeer het eten. En ik ben blij dat ik er gewoon nog ben. En alles. Ja, ik ben er mee. Ik weet wat het beste is, maar dat is super eng.
Dus die voelt zich vooral heel bang. Ja. Pak die positie eens. Wat zegt die gezonde volwassene? Ik ontzeg mezelf telkens zingen omdat het veilig voelt. Maar ik kan niet genieten en niet gezond worden. Nee. En dat is waar ik eigenlijk wel heel. En dat is wat die gezonde volwassene heel graag wil. Het is ook echt zo verdomde moeilijk. Dus dat we dat ook, dat we hen ook daarbij steeds blijven horen en helpen. Maar dat we ergens ook een soort, je wilt toch ergens op een weg zien uit te komen, dat zo'n meisje ook weer zelf die regie neemt. Kijk, ook al is het wel zo, je moet hier die 6 eetmomenten zijn en eten en drinken. Maar dan nog is het zo, ook al zeggen wij van ja, dit is je eetlijst. Als ze het niet doen, dan gaan wij het niet in de mond stoppen. Dus er zit altijd nog wel die keuze ook bij hen zelf. Ja. En dat is anders dan wat natuurlijk ook wel gebeurt, wat wij hier niet doen. Maar zoals gedwongen voeding en echt gedwongen zonder voeding. Ja. You can't steal the things that God has given me. No more pain, no more shame and misery. Donderdag. Julia had inderdaad afgelopen vrijdag een voortgangsgesprek met ouders. Wij hebben haar net ook gezien met ouders. You can break me down. Julia natuurlijk echt nog wel heel erg vast zit hoor, daarin. Er zit natuurlijk heel veel machteloosheid die ouders dan ervaren. En natuurlijk ook angst bij ouders. En terecht, hè, er is nog steeds natuurlijk een hele grote groep die daaraan overlijdt. En dat is natuurlijk het laatste wat je wilt, dat je kind overkomt. Dus er is, als we het hebben over anorexia, is dat zo'n 10% van de meiden of eventueel dus jongens die daaraan overlijdt. Dus dat is toch echt wel een heel groot getal. Onze insteek is toch wel dat we mensen het liefst behandelen, ondersteunen, begeleiden in een thuissituatie. Maar als dat niet lukt, dat het toch onvoldoende vooruitgang oplevert of het echt slechter gaat, ja, dan is dat een reden om bijvoorbeeld in een kliniek opgenomen te worden. Waarbij je nog veel meer natuurlijk al die eetmomenten erbij bent. Hè. Dus echt die voortdurende steun over de hele dag kunt leveren. Ik denk dat we momenten hebben dat we het heel fijn en gezellig samen hebben. Dat we veel steun aan elkaar hebben. Maar ik denk dat iedereen het er ook wel mee eens is dat er soms een enorme grafsfeer hangt. En ik ook denk van nou, ik wil liever naar huis morgen. Dus ja, het is een beetje dubbel. Maar ik denk ook dat dat goed is. Want dan leer je ook wat je niet wil. Wat hopen jullie eigenlijk zelf in deze kliniek als je hier bent, hè, te bereiken? Dat je denkt, nou dat zou nou voor mij wel fijn zijn eigenlijk als me dat nou lukt. Voor mij vooral is dat ik... nu wil eten, dat weet ik niet echt, maar om weer gezonder te worden en weer gewoon te kunnen leven zoals al mijn vrienden dat ook kunnen. Dus gewoon volgend jaar een studie beginnen en weer op vakantie kunnen als corona dat toelaat. En eigenlijk gewoon weer gewoon en niet zo zoals ik het de afgelopen jaren heb gehad. Ik denk inderdaad dat stukje waar we het net over hadden, van hoe kan het voor jou, hoe kan je anders naar jezelf gaan kijken misschien, hè? Makkelijker gezegd dan gedaan. Maar ze vindt zichzelf ook helemaal niet ziek. Nee, precies. Nee. Ze vindt zich ook niet erg genoeg om hier te zijn en nee. Ze vindt dat ze plekken van anderen bezet houdt en ja, dat soort dingen. Ik ben gewoon te dik hier. Dus, ja. Weet je, ja. Maar je zegt net de hele tijd dat je niet wil aankomen. Nou ja, ik wil hier niet aankomen. Omdat ik me hier niet vergelijk met van alles in ieder geval. Ik heb nu ook het gevoel dat ze naar me kijken. Dat ze denken, waarom zijn je? En waarom is dat vervelend? En stel dat ze dat zouden denken. Ja. Het is gewoon niet leuk. Maar het is wel de vraag waarom het je zo raakt eigenlijk. Hè? Want voor hetzelfde geld zie je ze echt never nooit meer. Nee, precies. Het loopt nergens op. Maar... Maar? Ja, ik weet niet. Ik zit het erin.
Je bent niet de enige, hoor. Ik zeg wel vaker dat zo'n groep niet altijd de... Misschien wat tegen jullie toen ook wel gezegd, niet de meest gezonde plek is, omdat er iets gebeurt. Waardoor... Concurrentie. Ja, ja. En dat vind ik altijd ook heel, is heel ingewikkeld. En het is niet omdat jij iets fout doet en het is niet omdat wij iets fout doen, maar wel dat het iets ongezonds triggert. Mm-hmm. En je hoopt natuurlijk dat iemand denkt van, weet je, ik ben hier echt voor mezelf. Het kan een beetje een beeld oproepen, alsof het toch allemaal zo hopeloos en slecht en wanhopig is. En in de klinieken is ook zo'n term die ik dan wel eens gehoord heb, de Champions League van de eetstoornissencompetitie is. Ik snap wel wat er bedoeld wordt en tegelijkertijd denk ik van beeldvorming kan soms wel heel veel effect hebben. Dus wat is het beeld wat we dan wel zouden moeten hebben? Wat moeten wij weten over in plaats van beeld? In plaats van dat beeld. Nou ja, dat inderdaad het overwinnen van een eetstoornis en het behandelen van een eetstoornis, maar ook voor de patiënten zelf het overwinnen van een eetstoornis, echt een hele ingewikkelde klus en taak is. En dat het ook vaak wel een kwestie van een hele lange adem is. Hey Katinka, goedemorgen. Hallo. Kom verder. Thanks. Thema vandaag spanningsregulatie. En we zijn er natuurlijk een paar weken geleden mee gestart, omdat jij naast de behandeling op de eetstoornis ook traumabehandeling bent gestart. Om hoe ga ik nou om met spanning en oplopende emoties die je ook zo tegenkomt. Omdat je daar toch wel wat moeilijkheden in ervaart. Ja. Toch? Ja, ja. Kan je iets vertellen over hoe afgelopen week gegaan is, naar aanleiding van onze vorige sessie? Ik heb wel een zware week gehad. Vorige week had ik het even over de yoga. Dat heb ik wel geprobeerd. Dus dat vind ik wel fijn, dus daar wil ik ook wel mee doorgaan. In het begin vond ik het wel een beetje lastig, omdat het natuurlijk wel best wel op je lichaam gericht is. Toen ik eenmaal een minuut of vijf bezig was, toen merkte ik ook wel dat het ook wel fijn was om gewoon even zo op een andere manier bezig te zijn. Want ik heb best wel vaak dat ik dan gedissocieerd ben van mijn eigen lichaam of zo. Dan, dat klinkt een beetje raar, maar dan voelt het net alsof mijn hoofd niet bij mijn lichaam hoort. Ja. En hiermee maak je juist wel contact daarmee, zeg maar. Nu kunnen we ergens wel chillen. Ja. Just a little strength in our hearts, enough to heal. Dus dit is een gedichtenbundel met gedichten die ik de afgelopen 8 jaar heb geschreven. Is vorig jaar uitgekomen. En daar staan onder andere gedichten in over mijn eetstoornis. Zou je een gedicht voor willen dragen? Ik wil er wel eentje voorlezen. Het heet Ik wil dat je weet. Ik vraag me af of je het ziet. Of je je afvraagt waarom ik na die ene boterham snel naar het toilet ga. Terwijl mijn slaapkamer bedolven is onder lege verpakkingen. En waarom ik soms veel te grote truien draag. Zodat ik erin kan verdwijnen en niet hoef te zijn. Ik kan me niet concentreren, omdat ik niet kan slapen van de pijn. Het is kiezen tussen alles en niets, omdat een middenweg niet bestaat. Wat was het moment dat jij dit hebt geschreven? Ik heb dit gedicht eigenlijk ongeveer 7 jaar geleden voor mijn moeder geschreven. Helaas heeft ze dit nooit meer kunnen lezen. Mijn moeder is in 2014 overleden. Ik vind het altijd fijn om het te kunnen uiten in schrijven, in dichten. En dit is een gedicht wat heel erg gaat over de eenzaamheid van een eetstoornis. En ook wel de moeite om dat met anderen te delen. Mm-hmm. En toen mijn moeder 6 jaar geleden overleed, toen heb ik wel heel erg een terugval gehad. En sindsdien gaat het eigenlijk best wel niet zo goed met me. Daarvoor kon ik wel nog gewoon goed naar school, studeren, werken. Maar sindsdien lukt dat ook niet meer zo goed. Ben ik eigenlijk helemaal uit de relatie. Omdat het overlijden van mijn moeder wel echt een hele harde klap voor mij is geweest. Ja, dat kan me wel voorstellen. Kan je mij uitleggen hoe dat is ontstaan? Op wat voor moment was dat zo dat jij met eten moeilijk kreeg? Ik zat toen in de brugklas. Ik was toen best wel onzeker. Er gebeurde thuis wel een aantal dingen die
lastig waren. Niet echt in een hele fijne klas op school. En daarom ben ik begonnen met... Ja, eerst met een beetje afvallen, een beetje lijnen, wat minder snoepen. Maar dat is vrij snel doorgeslagen naar echt wel veel minder eten. Op een gegeven moment kreeg ik daar ook eetbuien bij. Toen begon ik met laxeren, met braken. En zo is dat eigenlijk met periodes een beetje afgewisseld van weinig eten naar eetbuien. Dus ik heb ook wel bulimische periodes gekend. Wisselde zich af met anorectische periodes. Ik wilde heel graag ergens controle over voelen. En dat had ik in heel veel dingen niet. En eten was iets waar ik wel controle over had. En zo is dat, ben ik daar heel erg in doorgeslagen. En hoe kwam dat jij dat door had dat je hulp nodig had? Ja, omdat ik op een gegeven moment wel besefte dat het zo'n groot deel van mijn leven werd. En dat ik zoveel kwijtraakte ook. Het heeft op heel veel vlakken gevolgen. Ja, als ik jou zo beluister, dan heb je het gewoon best heel moeilijk gehad en pittig met van alles. Ja. En ik hoor steeds ook je moeder daarin door, hè? Ja, dat is wel het overlijden van je moeder. Dat heeft wel mijn breekpunt geweest, ja. En hoe zag het er daarna dan voor jou uit? Hoe, is dat een hele donkere periode? Of hoe kijk je Ik heb wel een heftige periode daarna gehad. Ik heb veel behandelingen, veel opnames gehad daarna. Ik ben lange tijd opgenomen geweest in crisisopnames. En het ging op een gegeven moment wel zover dat ik ook zelf niet meer wilde leven. En zo ben ik eigenlijk hier terechtgekomen. Omdat ze hier toen een nieuwe behandeling hadden waarbij ze eetstoornisbehandeling en traumabehandeling combineren. En die behandeling was er nog niet ergens anders in Nederland. Niet op dezelfde locatie. Mm-hmm. En dat was eigenlijk nog een nieuwe kans. Maar ook wel de laatste kans. Dus dat maakt het wel beladen. Maar geeft ook perspectief. Hand to mouth, we're picking up. Snap dan dat ik niet bewust mijn leven verknal en mijn jeugd heb vergooid. Ik zou je willen vertellen over hoe mijn keel brandt van het zuur en hoe ik zo moe ben geworden van de strijd in mijn hoofd. En dat ik harder vecht dan ooit. Zo, dat waren intensieve dagen met heel indrukwekkende momenten. Het kennismaken met deze talentvolle meiden. Stuk voor stuk zijn het prachtige meiden. En het lukt ze niet zelf om dat te kunnen zien. En dan een beetje te kunnen ervaren in gesprekken en te zien hoe ze daarmee worstelen. Ja, dat was voor mij al heel indrukwekkend. Moeilijk te begrijpen. En ik vind het heel knap dat de behandelaars hier bij Amarum zo hun best doen om zo voorzichtig mogelijk toch daar te komen, om te kijken bij die meiden helemaal naar binnen wat er nou eigenlijk echt aan de hand is. Waarom ze de eetstoornis hebben en hoe je misschien stapje voor stapje eruit kunt komen. Tussen nu en morgen leven zonder dat de tijd ertoe doet. Tuurlijk in dat interbellum bellen zorgen, maar tussen nu en morgen zeggen we kom wel goed. Ja. Ik vraag je niet om wijze raad of om een oplossing voor iets dat niet van jou is. Ik vraag je niet om me te leren hoe te leven, hoe lief te hebben, hoe te dromen, hoe te schrijven. Ik vraag je niets behalve dit. Geef me een reden om te blijven.